9 november het talent levensvast een overconcours plaatsgevonden. En we hebben de tweede plaats al gehad, daar ook Patricia. En natuurlijk, hun verhoogde winnaars zie je. En ik weet al zeker dat iedereen ze kent. Hoef eigenlijk niet veel te zeggen, want ze worden ook woonlijk wie de pensuitdrukking van de Vlarissen, hoe ze zich weer geweldig heeft gezongen en opgetreden. En ik moet nog even wachten op de ceremoniemeester, want dat is helemaal zo snel. Ja, dat is er. Mogen we aandacht voor Lonnie? Goedenavond allemaal. Ik zei goedenavond allemaal. Ja, dat is beter. Ja, zoals Piet al zei, ik heb de eer mogen hebben om het Helijns Steeksconcours te winnen. Nu moet ik wel even zeggen dat ik niet helemaal lekker ben, maar ik toch besloten heb om te komen, speciaal voor Ugie. Ja, zoals jij. Maar ik wil natuurlijk heel graag een slager laten horen, dus laat maar komen.
gewoon. En het GVK, dat is niet het enige hoe ik alles aan mee heb gedaan. Ik heb ook al 2 jaar aan het TVK met gedaan. En vorig jaar waren het een klein en nu mocht ik ook mee zingen. En dat weet je ook heel graag wil te horen. Dus dans maar even lekker met, oppakken in de arm, doe maar met. Kennst du das Gefühl, du bist nicht mehr geplant, nur du dicht in die stellt dir Geschmack, die Vergangenheit so hoch, dass du nichts mit dir passt, du lässt auf die Zähne, du schnappst auf den Schloss. Bist du keine Plan, seit dir wo ihr nicht, bist du weil in der Prinz, der allerbeste und nicht. Auch bist du noch grün, schütt die Beine mal los, dann im ersten Satz die Männer Bücher los. Dat is de ochtend al wel en de zon op de zij. Ik ben tegen je lijn, het lessen en de tijd. Dan is het niet aan, een lieve blik. Snel schoen op de zij, als ik bij je lees. Binnen zeggen we zelf, want wat de anderen nog. Je wil dat het kan, we bepalen die de kant. Kosten over dringen. Zo rondje klopt vanzelf. Als ik dan nodig uit, dan denk ik bij mezelf. En klopt is hij niet, maar doet dat lang op zijn gezicht. Ook een blijven kleden spookjes, maar dat prinsen is voor mij. Willen zeggen wat ik zeg. Want als hij afgemaakt is nog. Je wil dat het kan, je wil dat als je het kan. Pas kan over het dringen, dat ik met z'n papa in het. Weet ik dat dan nu. Ja, Lonne, dankjewel. Ik weet niet of ze nog in het toegaan wordt. Gaat ze dat nog? Dat mogelijk. Ja? Ah. En ik heb van man gehoord dat ze nu liedje heeft. Ik weet niet of ze dat... Ja, eigenlijk hij in de planning voor onze kernie om nog een keer, laatste keer voor hem als prins, het prinslied te zingen. Nou, dus ik laat er dan ding over. Maar dan wil ik wel even nog weer naar de leeftijd. Nou, snap ik allemaal lekker op je eigen. En we gaan voor de laatste keer voor onze kernie het prins zingen. Together.
in verlegenheid vastgelopen is er wel genoemd. Met ogen, die een langschat en de schwemming in de boot. En je nog onmiddellijk een lief aan het gebrek. Weer jong, ik wist er meer mee. Zal ik ik kwam het voor de eeuwige nacht. Opnieuw is de eeuwige nacht. Dank je, dank. Ja, leert Ulene. Wie steekt dan? Lonne Tiele. Ja, ook Lonne laten we nemen met lijf aan de hoes gaan. En dan wil ik onze bloemenjongen weer vragen om het bloemetje aan Lonne te geven. Ja, en natuurlijk Prins Kevin, zodat hij gewoon nog eens gaat doen. En dan wil ik je vragen om de jongen aan Lonne ontvangen. Ja, Lonne, dankjewel. Veel succes nog. En we zullen ons ongetwijfeld nog wel vaker tegenkomen. Dankjewel. Hoop jullie morgen dag, Lonne.